Welcome, dames en heren. Het is de Waterman Seizoen Lezing. De Waterman Seizoen begin van januari 19 tot en met februari 18. Dames en heren, the grootste issue is dat sommige van jullie falling apart, okay? En het probleem is dat sommige van jullie dat is have issues with work, have issues met je relatie, met een ramly of boodschap person. Okay, daar is heel veel problemen, heel veel issues. Men voor 45 jaar en ouder, there is some sort of an issue and problem met a young ramly of boodschap person. There is conflicts tussen u en this person. Some sort of a geheim dat jullie mannen hadden gehouden. It komt out, jullie mannen had some sort of a secret hookup, secret relatie. The energy van liefde is hier. Ik zie dat sommige van jullie man was verliefd op een young ramly of boodschap person. Mensen nou recognize some sort of a geheim relatie dat jullie mannen hadden. Dus als we bekijken de eerste week, de week van de 19 tot 25, ik zie dat jullie mannen, en especially Waterman, de geheim relatie dat je had met een young ramly of boodschap person, dat was half je leeftijd, it komt out. Dat is conflicts. Want deze person wordt gepakt voor some sort of a diefstal, voor some sort of a informatie dat jullie Waterman had gegeven aan deze jonge dame. Deze jonge dame recognized dat die informatie was voor iemand anders. En jullie have deze person gebruikt om some sort of a fraud te doen. Deze person is gepakt, deze person zit je te bellen en dat. En jij wil deze person niet helpen, omdat je hebt niet de financial status om deze person te helpen. In de tweede week, de week van de 26 tot en met 1 februari, wat gebeurt hier is dat de geheim is nou boven water gekomen. Mensen recognize dat je had soms soort of een geheim relatie. Voor sommige van jullie mannen. De geheim relatie dat je had is nou boven water gekomen. There is conflicts tussen u en deze persoon. Het is niet alleen voor Waterman, but it is also voor Weegskalman. Weegskalman, Waterman en Tweelingman had some sort of a geheim over some sort of a fraud documentatie that was creëerd. Mensen nou recognize dat je grootste liefde is een ram, Leo of boodschapman. Dus jullie mannen, de geheim dat komt out is dat mens is nou van op de hoogte dat je grootste liefde is een man. Dus sommige van jullie man had een same-sex relatie en mensen recognize dat je grootste liefde is een man. Deze man is een ramly of boodschap person. Mensen is nou van op de hoogte dat jullie mannen had some sort of a same-sex relatie en het was met een ramly of boodschap man. Jo, dus hier het is, dames en heren. In de oh Lord, oké. Hier. De geheim dat jullie mannen hadden was with some sort of a relatie. Conflicts met een young ramly of boodschap person. En wat this conflicts was over is dat deze jonge dame is nou achtergekomen dat je had een relatie met een man. Het was een ramly of boodschap man. Dat ramly of boodschap man is je grootste liefde. De dame is nou van op de hoogte, of the young person is nou van op de hoogte dat je had een relatie, de grootste liefde van je leven is een man. Dus deze jonge dame is nou van op de hoogte over je geheim, wat je had gehouden, en is de same-sex relatie met een ramly of boodschap man. Dit was je grootste geheim dat je had gehouden van mensen. Je had deze jonge dame gespeeld, omdat jij was verliefd op een ander man. This is a ramly of boodschap man.
Als we bekijken de derde week, de week van 2 tot en met 18, 2 tot en met 2 tot en met 8, ja, het wel gelijk. 2 tot en met 8 is moeilijk, omdat het heeft iets mee te maken met werk. Some sort of an issue, some sort of a problema voor jullie dame, mannen, alle jullie lukt mensen have some sort of an issue, problema surrounding with work. Sommige van jullie willen een relatie uitwerken, sommige van jullie willen some sort of a situatie uitwerken, maar ik zie geen outcomes van deze situatie. Dus ik zie problemen voor jullie dames in de week van 2 tot 8. 2 tot 8. Problemen voor jullie dames, oké? En jullie dames weten niet hoe deze situatie op te lossen. Er is heel veel emoties surrounding some sort of a new start. Daar is een rechtszaak met een Waterman Weegschaal of tweeling voor sommigen van jullie. En het komt op in de week van de 2 februari tot 8 februari, oké? Er is heel veel zorgen, heel veel zorgen. Sommigen van jullie is recognize dat nu. Jullie moeten beslissen, jullie moeten gaan kiezen tussen 2 mensen of kiezen tussen 2 dingen. En dat komt op in de week van 9 tot 15, de week van 9 tot 15, heel veel conflicts, ruzie, anger, weet je. En jullie moeten some sort of a beslissing gaan maken. Oké. Daar is heel veel anger, boosheid, heel veel boosheid in de week van de 9 tot de 15. Heel veel boosheid. En de reden waarom is dat een Steenbok person krijgt some sort of a new start. Heel veel boosheid. Heel veel boosheid. Omdat ik denk dat sommige van jullie had gehoopt dat deze person valt. Heel veel boosheid. Maar deze person krijgt some sort of a new start van the universe. It is so it says sommige van jullie create some sort of a witchcraft. Want this is the energy van witchcraft. Dus there is iets met een steermaak of Steenbok person. Kom op als een steen. This is a divine empress, okay? This divine empress krijgt a new start. Jullie indulge of create some sort of a witchcraft. And in the week from the 9 tot 15, you recognize dat het werkt niet. Het werkt niet, oké? En dat deze person krijgt some sort of a new start. En daar ben je niet blij in. Dus het is een steermaak of Steenbok person. This is a divine empress. Je gaat echt krijgen een blik dat, hey, deze person moet je niet cross. Want deze person is divine gestuurd, oké? Whatever the issue en de situatie is, deze person is geheim gestuurd. It's so it says, jullie creëer some sort of a witchcraft, zwarte magie. Okay, this is the energy van de witchcraft, zwarte magie. En now jullie recognize, shit, het werkt niet. En jullie zijn zo boos. Jullie zijn zo boos, especially als het een man. Een man creëert en betaalt heel veel geld voor some sort of a witchcraft tegen een steermaak of Steenbok person. En het is niet gelukt. Hij is boos. Dat komt op in de week van de 9 tot 15, oké? Dus games over. Deze dame wil haar geld terug. Dus is zoiets als deze man moet deze person terugbetalen. Heel veel geld. Deze man wil de person niet de geld terugbetalen. Dus de person heeft some sort of a zwarte magie of probeer deze person af te maken. Want dat was iets waar een hitman iemand probeert. Jullie look mensen at some sort of a plan om een steermaak of Steenbok person een hitman aan te sturen. Het is niet gelukt.
Het is niet gelukt en deze persoon krijgt een nieuwe start. En met deze persoon krijgt een nieuwe start. Iemand is in nou heel veel problemen. Game's over. Dus dat is waar de anger is van. Omdat iemand probeert either zwarte magie of hij heet man of iemand deze persoon uit te schakelen. Oké? Deze persoon is een man. Create some sort of an illusion. Create some sort of a zwarte magie. Of creëer some manier om iemand af te maken. En het is niet gebeurd. En daarom is deze persoon zo boos. Oké? Game's over. Want deze man wil geld niet terugbetalen aan een stiermaker of steenbok person. And a visgrave of scorpion. And create some sort of an illusion voor de mensen. Is twee dames dat een man wil uitschakelen. En het is niet gelukt. En daarom is deze man zo anger. Want in de derde week zit hij uit te vallen. Val uit elkaar. En hij was boos. En game's over. Omdat het is niet gelukt. Zo dames en heren. Iemand. Jullie lukt mensen. Je wil niks horen van een ramly of boodschap person. Oké. Jullie lukt mensen had some sort of a geheim teken, een ramly of teken een stiermaker of steenbok person. Je wil deze stiermaker of steenbok person uitschakelen, maar het is niet gelukt. Dan jullie beginnen uit elkaar te vallen. En jullie worden zo boos wanneer je ziet dat de persoon krijgt some sort of a new start. En game's over. Je moet gewoon deze persoon zijn geld even terugbetalen. Dames en heren, ik ga zeggen namaste tot de volgende keer.